Saludos televidentes, nós avemos de outra entrevista. Nós temos conhecido aqui na Bonaire, então nós temos por lá a oportunidade aqui passa by, sim de nos entrevistar. A gente conhecia a Riba Bonaire. Nós introduzimos a emissora, então vamos wachten quem está. Goedemiddag, hallo, welkom hier bij ons in het interview met Energia. Dankjewel, Esmeralda, dat ik bij jullie mag zijn. En u mag zich introduceren. Ja, ik ben Arthur Oster. Ik woon op Curaçao. Ik voel me min of meer Curaçaoenaar omdat ik het grootste gedeelte van mijn leven daar gewoond heb. Ik ben weliswaar geboren in Rotterdam, daar heb ik ook nog een paar jaar gewoond, maar daarna via Bussum, Leiden, uiteindelijk in 1980 ben ik terechtgekomen in Curaçao. Je hebt je studie ook in Nederland gevonden? Ja, ik heb Nederlands recht gedaan, ik heb daarna notarieel recht gedaan, ik heb gewerkt, ook als jurist, als kandidaat notaris. In Nederland en hier op Curaçao, en in Curaçao. Ja. En ik kwam veel in Bonaire. Dat was toch een eiland wat ik heerlijk vond. Mm-hmm. Toen een gezin met 2 kinderen. We vonden het geweldig om hier een long weekend naartoe te gaan. Uiteindelijk is die liefde voor Bonaire zo ver gegaan dat ik hier ook een bedrijf ben begonnen. Namelijk een bioscoop. Oh. Helaas is die bioscoop niet zo succesvol geworden als we gehoopt hadden. Op het moment hebben we geen, dus je kan misschien er nog even over nadenken, ik weet het niet. Ja. Nee, ik heb een aantal jaren geleden mijn bioscoop in Curaçao kunnen verkopen. En toen had ik voldoende geld om te gaan rentenieren. Dat wil zeggen, als ik me rustig zou gedragen, dan zou ik kunnen gaan rentenieren. En dat heb ik ook gedaan. Dat wil zeggen, ik ben niet inactief geworden, ik ben iets anders gaan doen. En dat is, ik ben kunstenaar geworden. Daar gaan we nog niet weten. Okay. Je bent jurist op Curaçao. Ja. Vertelt ons gedurende je jongere jaren als jurist, wat voor taken, wat voor werk heb je allemaal gedaan? Want voordat we met dit interview zijn begonnen, hebben we natuurlijk een beetje gesproken. En je was zelfs ambtenaar die dus de mensen ondertrouwde. Dus begin en zeg ons toen je op Curaçao belandde met gezin of nog niet met gezin. Hoe is je carrière, laat zeggen, als jurist geweest? Ik ben in 1980 door Marcel van der Planck, die toen notaris in Curaçao was, gevraagd om vanuit Rotterdam naar Curaçao te komen om voor hem te werken. En dat heb ik toen gedaan. Ik was toen werkzaam als kandidaat notaris op dat kantoor. En daar heb ik de boom van de offshore meegemaakt. Dat heb je dus gekend. Heel veel vennootschappen op, iedere dag tientallen, soms honderden vennootschappen op 1 dag. En het ging toen heel goed met Curaçao. Heel interessante periode. We hebben de boom meegemaakt, ook nog van het onroerend goed. Toen ook pensionado's naar Curaçao kwamen. Ja. En ik heb daar een heerlijke tijd gehad. Ja. En laat zeggen, na als jurist, of was het tegelijkertijd daarmee dus dat je dus ook ambtenaar was om mensen te ondertrouwen? Dat is eigenlijk pas later geworden. Ik had een paar keer een huwelijk bijgewoond en 1 keer was daar een ambtenaar en die zat zo ontzettend onhandig te praten. Dus toen zei ik tegen de toenmalige gezaghebber Lisa Dindial. Het lijkt me iets voor mij. Nee, ik zei, waarom zorg je niet dat je goede trouwambtenaren hebt? Want dit was niet. Het is zo een heel goed. belangrijk dus gebeuren als mensen ondertrouwen. En toen zei zij, als je het zo goed weet, waarom doe je het dan zelf niet? Dat vond ik wel grappig eigenlijk. En later heeft ze me officieel gevraagd, toen ben ik inderdaad trouwambtenaar geworden. Maar ik trouwde toen uitsluitend Nederlanders en andere toeristen. En ik deed dat in het Nederlands, Frans, Duits en Engels. Maar ze wilden dat ik het ook in papiaments deed. En ik zei altijd, mijn papiaments is niet zo goed. En alle trouwambtenaren die hier zijn, die kunnen dat veel beter dan ik. Dus laat die mensen nou het in papiaments doen. Nee, ik moest ook in papiaments. Oké. Zo ben ik ermee gestopt. Bovendien, het ging niet om het geld. Ik verdiende daar niet zoveel mee. En alles wat ik ermee verdiende, gaf ik aan goede doelen.
weg. Ik vond het gewoon leuk om een bijdrage te leveren voor het toeristische product Curaçao. Tijdens ons voorgesprek heb je me ook verteld dat je mediator bent geweest. Ja, ik heb een opleiding gevolgd als mediator. Omdat ik toch die notariële achtergrond heb, waarbij je als jurist geacht wordt om boven de partijen te staan, meer boven de partijen dan partijadviseur te zijn, zit er toch in mij altijd een soort bemiddelende functie. En ik was toen ook al voorzitter en later vicevoorzitter van het arbitrageinstituut van Nelson Antilles en Aruba. En toen ben ik en dan ben je dus arbiter, of in ieder geval je zit in het bestuur van een organisatie die arbitrage aanbiedt. En toen heb ik een cursus als mediator gedaan. En dat, ik moet zeggen, dat is me heel goed bevallen. Ik heb vooral heel veel echtscheidingen gedaan. Mensen die al gescheiden waren of gingen scheiden. In ieder geval de beslissing was genomen. En dan hielp ik hen om het zakelijk en persoonlijk zo soepel mogelijk af te handelen. Dus ben dus die Omgangsregeling, boedel, boedelscheiding, alimentatieregeling. Ja, ik heb er inmiddels 98 gedaan. Hoeveel jaar heb je over die studies gedaan? Want je hebt jurist gedaan en je hebt notarieel recht, zei je ook gedaan. Ja, Zoveel? dat liep, het grootste gedeelte liep dat samen, viel dat samen. Uiteindelijk heb ik 6 jaar over mijn studie gedaan. Volgens mij is het wat langer, toch? Het kan nu geloof ik in 5 jaar, maar in die Toen tijd de tijd, stond het 6 jaar voor. 6 jaar? Ja. Oké, Ja. dat is toch wel een tijdje. Ja. Ja. Het was een zware opleiding, want het notariaat is ook een serieuze business. Serieus zeer vak. zeker. Ja. Ja. Maar laat zeggen, ik persoonlijk heb je gekend in een andere sfeer. De sfeer van kunst. Ja. En daar Ja. willen we natuurlijk ook, hoe komt het dat jij hoe komt dat kunstenaar in je? Veel mensen denken dat daar een soort tegenstrijdigheid in zit. Jurist aan één kant, kunstenaar aan de andere kant. Ik denk dat het niet zo is. Ik denk dat je uitsluitend een heel goede jurist kunt zijn als je ook creatief bent. Ik heb heel veel contracten moeten maken. En ja, bij het maken van contracten moet je je altijd goed kunnen indenken wat er mis kan gaan. Wat de problemen kunnen zijn. Dus je moet heel erg abstract denken. En ik denk dat dat hetzelfde is wat je ook als kunstenaar hebt. Je moet dus heel erg anders denken en je kunnen verplaatsen in andere situaties. Daarvoor is dus die creativiteit vereist. Zijn er meerdere kunstenaars in je familie? Ja, ik kom echt uit een artistieke familie, dat geloof ik zeker. Mijn oom was een beroemde toneelspeler, Guus Oster. Oudere mensen die kennen die naam nog wel, maar het was in Nederland een beroemde toneelspeler. En mijn tante was Ank van der Moer. Mijn oom Guus was ook directeur van Carré, een groot theater in Amsterdam. En van Nederlandse Comedie. En ik heb jarenlang bij hem in huis gewoond toen mijn moeder ziek was. En ik ging dus heel veel mee, ook naar theater en naar toneel. En dus ik ben opgevoed echt met toneel. Mijn ouders waren zelf ook heel erg altijd met toneel bezig. Ik heb een nicht die toneelspeelster was, cabaretière was, schrijfster was. Annemarie is dat. En een broer die erg bekend was in Nederland. Ik praat over 30 jaar geleden hoor. Met de weekendquiz. Maar dat was een spelprogramma waar per avond 9 miljoen mensen naar keken. Het was heel erg populair. De televisie dus. Sorry? Ja, de televisie dus. Nee, de televisie was dat. Dat was op televisie. Ja, en ik had een opa die zat in Rotterdam. Had een aantal theaters. En het was ook een supporter van kunstenaars. Dus het is eigenlijk van alle kanten wel een beetje gekomen en heb ik het meegekregen. Dus eigenlijk, je bent een volbloed kunstenaar. Dus, want je kan gedichten, zo net heb je zo'n stukje gedicht, zo direct ga je het ook voor ons weer doen.
Je kan toneel op. Ja, we zijn Je niet kan- allemaal min of meer kunstenaar. Iedereen heeft het wel, denk ik. Ja. Ik weet niet, het hangt af hoe je het ziet, hoe je het bekijkt. Ja. Nou ja, ik wil er wel wat over zeggen. Ik denk dat er inderdaad in ons allemaal wel een kunstenaarsgaat. En bijna iedereen heeft wel een behoefte om iets aan kunst te doen. En je ziet ontzettend veel mensen die muziek spelen. Je ziet heel veel mensen die amateurtoneel doen. En je ziet ook heel veel mensen die schilderen. Nou, ik heb daar een theorie over, namelijk dat en dat heb ik van mijn oom Guus meegekregen, dat het heel belangrijk is om de techniek te beheersen. Van Ik denk- alles wat je doet. Van alles wat je doet. Of je nou jurist bent of kunstenaar. Ik geloof niet in spontane kunst. Dat is misschien wel leuk om te doen, maar het resultaat is naar mijn mening niet of bijna nooit echt goed. Je kunt nog zo gepassioneerd zijn, je kunt nog zoveel van muziek houden en van pianospel houden, maar als jij, gepassioneerd als je bent, achter een piano gaat zitten en je gaat spelen, dan komt er niks uit, tenzij je een opleiding hebt gehaald om Je te moet leren het piano spelen. perfectioneren. En bij piano is het heel duidelijk. En bij een gitaar is het natuurlijk net zo duidelijk. Als je mij een gitaar geeft, komt daar gewoon geen muziek uit. Waarom niet? Ik kan nog zo gepassioneerd zijn, ik kan geen gitaar spelen. En zo geldt dat denk ik ook bij toneel. Alleen bij toneel valt het niet zo op. Als je niet toneel kan spelen. Je kunt altijd wel een klein beetje. Instrumenten zijn wat makkelijker. En met schilderen geldt dat ook natuurlijk. Je hebt als kind altijd wel poppetjes getekend en een boompje getekend. Dus je kunt altijd wel wat. Maar ik denk dat als je een goede kunstenaar wil zijn, dat je dan werkelijk een goede opleiding moet hebben. En liefst een klassieke opleiding. En dan kun je, van Alvorens- daaruit kun je dan doorgaan en je los en de klassieke opleiding loslaten. Maar het zit er toch. Alvorens wij naar onze eerste pauze gaan, wil ik je toch dat je de dichter in je laat zien. Een gedichtje of een stuk van een gedicht, dus eventjes voor ons dus een kleine opvoeding. Ik deed dat net. Dat is een stukje uit de Gijsbrecht van Amstel van Vondel. En Vondel leefde in 15 zoveel. En ik moest daar vroeger altijd naartoe. En dat was nog in de oude klassieke toneelperiode. Dat ze niet gewoon underacten, maar dat het allemaal enorm overdreven ging. Omdat ze over de bühne moesten komen. Ze moesten zo praten dat ook achter in de zaal zij hoorbaar waren. Doe je act? O kerstnacht, schoner dan de dagen. Hoe kan Herodes het licht verdragen? Zo werd het toneel gespeeld, zo werd het geleerd. Vreselijk, vreselijk. In deze tijd is het vreselijk. Maar achter in de zaal hoorden ze je wel. En zo moest het op de toneelschool. Mijn broer zat op de toneelschool en daar leerde ik dit soort dingen dan van. Arthur, we hebben heel veel gesproken van jouw kunstenarenkant als persoon. Maar natuurlijk, laat zeggen, nadat je als jurist niet meer doorgegaan, je bent gaan reizen. Vertel ons hoe je echt in de kunst bent gegaan. Want je bent verschillende plaatsen ben je geweest gedurende je reizen daarna. Ja, dat klopt, Esmeralda. Toen ik me kon permitteren om te stoppen met werken, of toen ik die beslissing heb genomen, het valt nog maar te bezien
of ik het me echt kan permitteren. Maar toen ik besloot om te stoppen met mijn jurist zijn, heb ik me helemaal toegelegd op kunst. En toen dacht ik, ja, dan wil ik ook de best mogelijke kunstopleiding hebben. Dus toen ben ik naar New York gegaan. Heb ik daar op de kunstacademie gestudeerd. Maandenlang. De Art Student League. Absolute topopleiding daar. En dat is een klassieke opleiding. Puur klassieke opleiding. Dat was geweldig. Ik heb daar genoten. Heel streng. Als je daar 1 seconde te laat komt, mag je niet meer binnen. Heel erg goed georganiseerd allemaal. Maar puur klassiek. De voorbeelden daar zijn altijd Rubens, Rembrandt, Velázquez. Dat zijn de helden. Dat zijn eigenlijk de enige echte goede schilders. En ja, alle andere waren misschien ook wel goed, maar niet zoals deze 3. Rubens, Rembrandt, Velázquez. Dat waren wat ik zei, de helden van de Art Student League. En ik zat dan een tijdje daar en ik zat weer een tijdje op Curaçao. Want je vaste standplaats, dat bleef Curaçao, als het Ja. ware. Ik ben altijd op Curaçao blijven wonen. Vervolgens ben ik ook nog naar andere academies geweest. Ik heb inmiddels in Parijs op de Académie La Grande Chaumière een aantal maanden gestudeerd. Ik ben daar vorige zomer ook geweest. Ik heb in Buenos Aires op de Escuela de Bellas Artes gestudeerd onder Mario Ferrari. Hij was mijn docent daar. En daar ben ik naartoe gegaan omdat ik toch iets meer Latijnse, vrijere invloeden in mijn werk wilde hebben. Misschien dat romanticisme ook? Ja, ook wel. Ja, en ik heb dus Parijs, Buenos Aires en in Berlijn op de Kunsthochschule gezeten. Daar heb ik 2 maanden gezeten. En ik ga nog regelmatig terug naar New York om daar weer te studeren, om bij gespijkerd te worden. Want ik vind dat toch uiteindelijk, in ieder geval voor mij, de beste kunstopleiding, kunstacademie. Maar er zijn altijd facetten die weer nieuw voor iemand is. En laat zeggen, zoals je reeds hebt gezegd, in whatever dat je doet, je moet je blijven, laat zeggen als het ware, verschonen of opbeelden. Want er zijn steeds nieuwe dingen die komen, veranderingen. Ja, het is natuurlijk ook heel belangrijk dat je goede critici om je heen hebt. En die docenten in New York, die zeggen niet van, oh dit is mooi Arthur wat je gemaakt hebt. Nee, die leggen vooral de vinger op datgene wat je niet goed gedaan hebt. En wat je weer fout gedaan hebt. En ja, daar leer je geweldig veel van. Ja, ik vind het heel erg inspirerend om met de mensen te werken. Ik heb daar gewerkt met Leonid Gurvits, een Rus, een Joodse Rus, eigenlijk uit Oekraïne, die naar Amerika was gevlucht en daar al jarenlang docent is. En die heeft mij verschrikkelijk veel dingen bijgebracht. Een van de dingen die hij me heeft geleerd, een van de eerste dingen die hij mij leerde was, hij zei, schilderen is zo moeilijk, zorg dat je altijd met de best mogelijke materialen schildert. Maak het jezelf niet onnodig nog moeilijker. Dat is wel bijgebleven. Ja. Dus ik heb ook de gewoonte van gemaakt om altijd met de best mogelijke verven, de beste werken. kwaliteit verf te werken. Aha. Ja. Maar altijd is er een begin. Ben je vanaf kleins af aan, als kind, hoe is de passie voor het tekenen? Of ben je met schilderen als eerste begonnen? Of is het tekenen en daarna ben je naar schilderen overgegaan? Ja, dat weet ik niet meer precies. Iedereen tekent en schildert natuurlijk op school, op de lagere school. Ja. Met En daarna kleurtjes, met voortgezet waterverf. onderwijs. Ja. Ja, dus wat ik nou meer gedaan heb, weet ik niet. Maar ik zat altijd wel, ook tijdens colleges, ik zat altijd te tekenen. Altijd mensen
even te tekenen, proberen een kleine karikatuur te maken, even een outline te maken. Ja, en dat was, het grootste gedeelte was natuurlijk gewoon waardeloos. Dat gooide ik ook weg. En ik gooi nog steeds heel veel dingen weg. Want, ja. Als je vindt dat het niet goed is. Maar zelfs als het wel goed is. Want er zitten maar heel weinig mensen op mijn werk te wachten. En ik denk dat het heel gezond is om je eigen schilderij Heel te kritisch, verpesten. heel kritisch En ik te denk dat zijn. het ook heel goed is om heel veel weg te gooien. Tuurlijk. Ja. Maar ik zou zeggen, maar nu, laat zeggen, is portretteren, wat is jouw sterke punt? Of landschappen, wat is je sterke punt? Nou, mijn klassieke opleiding was met name op portret en op model. Dus dat Dus een levende model in de studio. Alles is live, ja. Alles is levend model. En ik ben pas later eigenlijk onder invloed van wat vrienden op Curaçao ook landschappen gaan doen. Iedere vrijdagochtend schilderen we met een groep, dat heet dan plein air. Schilderen we ergens op Curaçao, een huis of een paar bomen of een uitzicht. En het is ontzettend leuk, ik geniet daarvan. Het is wat vrijer, veel sneller. Ja. Dan maak je in 2-3 uur maak je een schilderij. Terwijl als ik een portret maak, ben ik daar uren en uren en uren mee bezig. Dat ging ik net zeggen of vragen aan jou. Want een stil leven, volgens mij, gaat stukken makkelijker dan als je een levend wezen, iemand daar. Want die gaat bewegen, die blijft niet in dezelfde houding. Dus de lichtinval kan ook veranderen. Nou, ik schilder meestal portretten bij kunstlicht. Om die reden. Want dan kan ik zelf het licht helemaal controleren. Ja. Zitten mensen in een afgesloten ruimte. Meestal met een neutraal grijze of een neutrale achtergrond. En lampen daarbij. En dan kan ik precies het licht zo doen dat het portret het mooiste uitkomt. Wat ook vaak het makkelijkste voor mij is. Dan heb je sterke contrasten, duidelijke lijnen erin. En ja, je zei net even, je noemde landschappen, stil leven. In feite is het eigenlijk allemaal hetzelfde. Het zijn vormen. Het hangt Het af zijn hoe jij het bekijkt. Ja. Het is hoe je het zelf wil schilderen. Een portret is, kijk, als je een boom schildert en je schildert een tak niet helemaal precies op de juiste plaats, kan het nog steeds een prachtige boom zijn. Als je een portret maakt en je doet die neus eventjes zo, dan lijkt het ineens Niet op die meer. persoon, ja. Dus je moet bij een portret moet je heel nauwkeurig zijn. En bij een landschap kun je heel erg nauwkeurig zijn. En toch gaat het ook bij een portret niet om de details. Diezelfde Leonid Gurvits die heeft mij ooit gezegd, stel je voor dat je in een groot stadion zit, hij noemde dan de Orange Bowl. Hij zei, als je in een groot stadion zit en je kijkt naar de andere kant en jouw moeder zit daar, dan herken je haar. En je herkent haar niet aan dat vlekje of aan die neus die zo zit, maar je herkent haar aan de grote lijnen, aan haar houding, aan de grote vlakken. En wat hij daarmee wil zeggen eigenlijk is, probeer die grote vlakken, die belangrijke dingen te herkennen en ga niet zitten te werken op een klein puistje of op een klein rimpeltje, want die zijn totaal onbelangrijk. Die zijn pas op het allerlaatste moment soms bij een portret belangrijk, maar niet voor de herkenbaarheid. Ik heb een hele intrigerende vraag. Is het zo, is het waar dat de schilders dus die verliefd worden op hun modellen? Ja, dat is zo. Ja? Ik ben tot nu toe op ieder vrouwelijk model verliefd geworden. En hoe raak je dan van die verliefdheid? Hoe raak je het kwijt? Natuurlijk niet. Het zou nogal wat zijn. Maar het is natuurlijk wel bekend in de historie dat er veel schilders waren die een affaire hadden met hun model. Ja. Nou ja, nee, Ik doe je aan het denken. Ik heb je aan het denken gezet. Nee, ik heb natuurlijk ook wel mijn liefdes en mijn affaires gehad, maar nooit met een model.
Nou, in New York schilder je altijd met een model. En het is bijna altijd een naaktmodel. Maar ik denk dat het net zo is als bij artsen. Het is niet erotisch. Je bent dan op dat moment bezig met je werk. Dus een professional. Dus. Ja. En die modellen heb je totaal geen contact mee. Dus verliefd worden op zo'n model, nee, daar is geen sprake van. Ja, het is een sprookje dus. Nee, ik denk best wel dat er veel, dat Picasso, maar Picasso werd inderdaad nogal vaak verliefd en heeft veel vrouwen versleten. En ik denk dat er wel degelijk een aantal schilders is geweest, dat verliefd werd op het model. Arthur, om nog iets anders over te praten. Laat zeggen, je bent nu na een tijdje op Bonaire. Wat denk je van Bonaire van toen jij dus hier de cinema had en van nu op dit moment? Hoe zie je Bonaire? Ja, ik heb Bonaire altijd een heerlijk eiland gevonden. Wij ontwikkelden plannen om op Curaçao de movies te beginnen. En dachten toen, als we dan toch bezig zijn, laten we dan ook op Bonaire gelijk een bioscoop beginnen. Dat heb ik toen samen met Ramosito Boy gedaan. En we hebben toen een prachtige bioscoop gebouwd. 2 zalen met een perfect geluid. Een geweldige projectie. State of the art. En we verwachten toen dat we ongeveer 40 tot 60.000 bezoekers per jaar zouden kunnen krijgen. Dat was gebaseerd op de cijfers die we uit Curaçao kenden. We dachten dat we iets meer mensen daar in Bonaire zouden kunnen krijgen dan in Curaçao. Verhoudingsgewijs natuurlijk. Omdat er hier wat minder entertainment is. Dat viel erg tegen. Het aantal bezoekers viel enorm tegen. We hadden nauwelijks 20.000 per jaar. En we hadden ook een groot probleem met personeel. Waar we in Curaçao rijen hadden als er sollicitaties waren. Heel veel huisvrouwen wilden graag bij ons komen werken. In de kaartverkoop, bij de concessions. Scholieren, studenten, precies hetzelfde, wilden ontzettend graag bij ons komen werken. Op Bonaire niet. Ja, ik vroeg dat dan wel eens. Ze zeiden, ja, het lijkt me wel leuk, maar niet in het weekend en niet in de vakantie. En dat was nou precies de periode dat de mensen nodig hadden. Ja, dan ga je naar de bioscoop. Ik heb dat nooit begrepen, want ik als student was ik altijd bezig met bijbaantjes. Ik vond het leuk om bijbaantjes te hebben. Ik heb nooit begrepen waarom in Bonaire de scholieren en ook huisvrouwen niet ontzettend graag bij ons wilden werken in die tijd. We betaalden goed, je mocht gratis naar de film, vriendjes en vriendinnetjes konden naar de film komen. Je kon popcorn krijgen. Je kon popcorn krijgen. Het was een ontzettend leuke baan. En nogmaals, in Curaçao wilde iedereen bij ons werken. Dus dat is altijd bij mij een groot vraagteken geweest en gebleven. Hoe is het mogelijk dat Bonaireanen niet daar wilden werken en ook zo weinig naar de bioscoop kwamen? Op een gegeven moment kwamen er zo weinig mensen dat wij gedwongen werden om de bioscoop te sluiten. Ja, dat wil zeggen, niet. ik heb hem toen verkocht voor een appel en een ei. En ook degene die het toen overnamen, heb ik niet kunnen doorwerken. Helaas, want nogmaals, het was een fantastische bioscoop. Het gebouw staat er nog. Het gebouw staat er nog, heb ik gezien. Ja. Triest. Ja. En we hebben nog steeds geen bioscoop op Bonaire. Nee. Dat is hoeveel jaar? Dit was in 97. 97, ja, 97, 98, 99. En ja, men zei toen dat het lag aan video, de opkomst van video. Ik ben het daar totaal niet mee eens, want de video was daarvoor al opgekomen. En ik ben er altijd van uitgegaan dat video juist een enorme bijdrage levert voor de belangstelling in films. Ja, want wat zijn toch nieuwe verhalen, nieuwe films dat je gaat zien. En als mensen 20 keer per jaar een video huren, dat deed je toen nog, je huurde toen nog een video, dan ga je ook regelmatig 3-4 keer per jaar naar de bioscoop om de film dan echt groot te zien
Met mooi En een geluid. uitje. En voor een uitje. En zo werkt het over de hele wereld. Ja. Maar niet in Bonaire. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Arthur, we hebben het over heel veel dingen gehad. Je zei je sterktepunt is portretteren, zei je? Is wel, ik weet niet of dat Of landschappen? het sterkste is, maar ik vind het wel heel erg leuk. Als je Maar ik een- zou dan niet zeggen, laat me dan anders vragen. Waarvan hou je het meest? Wat Ja, hou je het meest om te portret. schilderen? Ik vind portret altijd zo'n uitdaging. En het is zo moeilijk. Maar je bent zo met je model bezig. Er is, zeker als het een 1-op-1 model is, als ik jou zou moeten portretteren, dan ben je zo geconcentreerd, zo ontzettend geconcentreerd op elkaar. Ga je van me dromen, s'nachts of zo? Nee, toch? Nou, zover gaat het niet. Ik droom sowieso natuurlijk wel van je, maar niet om die reden. Ja, maar als je echt zo diep moet gaan, bedoel ik, dus dan, nou als het ware, dat beeld van die persoon blijft voor je, toch? Op een bepaald moment. Het is heel intensief. Als je voor mij poseert, val je niet in slaap. Je verveelt je geen moment, want ik ben Ga je ontzettend... grappen vertellen? Of zo? Ga ik lachen? Nee, nou, ik ben heel druk bezig. Want schilderen is niet een beetje zo, maar Nee. het komt uit je hele lichaam. Dus ik ben echt ontzettend druk bezig en vaak heb ik opera daarbij. Want daarbij praten, verhalen. Muziek, dus je hebt muziek. Ja, Oeh. vaak opera. Dus je bent in een heel andere wereld. Een heel andere wereld. Maar het blijft zo moeilijk. En bijna bij ieder portret heb ik dat ik op een punt kom dat ik denk van, nee, dit gaat niet. En je moet Lukken. ook in de stemming zijn om het te doen, toch? Nee. Niet? Nee, Speelt nee. stemming geen Gewoon rol? gewoon doen. En dan ben ik op een gegeven moment zo dat ik denk van, oh, deze keer gaat het niet lukken. Dit gaat mislukken. Dat weet ik, dat herken ik bij mezelf ook. En ik weet ook dat ik daar overheen moet stappen. Want ik weet dat als ik gewoon doe wat ik moet doen, dat het dan uiteindelijk goed komt. En dat komt ook altijd wel goed. En toch heb ik altijd weer een soort wanhopig gevoel van, oh, deze keer gaat het mislukken. En dat is niet zo. Dus jij schildert realistisch. Ik schilder heel realistisch. Dat wil niet zeggen dat ik heel erg gedetailleerd schilder. Maar ik schilder wel heel realistisch volgens de klassieke methodes. Ja. Maar ik schilder ook af en toe wel eens abstracter. Ik heb net een expositie gegeven bij Bloemhof een paar maanden geleden. Het waren hele grote abstracte, nee, semi-abstracte. Was het alleen van jouw schilderijen, Alleen maar mijn die schilderijen, expositie? ja, dat ging over Hoeveel compardantie. schilderijen had je? Dat Er zeggen waren op daar die. 14 grote schilderijen. En je bent de meeste, dus heb je verkocht. Een aantal daarvan zijn verkocht. Ik wil niet zeggen de meeste. Een aantal zijn daarvan verkocht. Maar het waren hele grote schilderijen. Echt een paar meter bij een paar meter. Of het waren 2 of 3 luiken naast elkaar. En dat ging allemaal over componenten. Het meeste ging over componenten. Dus dat was Oh. het thema. Oké. Ja. Schilder je ook murals, dus op muren en zo? Dat heb Kan ik nog je... nooit gedaan. Nee. Nooit? Nee. Nee. Wat voor materiaal gebruik jij meestal? Ja, ik schilder, eigenlijk hier kun je het zien. Ik schilder met olieverf. Olieverf is, Is dat niet het meest vervelendste, maar toch het beste of dat komt het mooiste of echt meer in leven uit? nou ik vind ik ben van mening dat het makkelijkste is wat er is. Olieverf kun je namelijk weer wegvegen
Je kunt het wegkrabben, je kunt er overheen schilderen, je kunt er alles mee doen wat je wil. Het geeft de mooist mogelijke kleuren. Je kunt fantastisch mengen en daar gaat het ook heel erg bij. Met bij olieverf. schilderen. Daar gaat het bij schilderen erg om, dat je precies de goede kleur krijgt. En kijk, als je dat bijvoorbeeld vergelijkt met aquarel. Ik heb enorme bewondering voor aquarellisten, want ja, als je een aquarel maakt, als je een waterverf schilderij maakt en je maakt één foutje, dan kan je het schilderij meestal wel weggooien. Je kunt niet corrigeren. En acryl, daarvan denken veel mensen dat dat makkelijk is. Maar het droogt zo ontzettend snel. En je kunt niet mengen. Je kunt nauwelijks mengen. Je kunt zeker niet die hele subtiele dingen, kleurschakeringen mengen die je Met olieverf. met olieverf kunt bereiken. Heb je altijd met olie dus geverfd? Ik heb ook wel met acryl geverfd. En ik heb me eigenlijk ook eerlijk gezegd lang verzet tegen olieverf. Maar Uiteindelijk? ja, uiteindelijk ben ik omgegaan en ik ben nu gewoon hooked aan olieverf. Ik ga volgende week, of vanaf volgende week, ook een cursus op Curaçao geven. Dat ging je net vragen. Geef je ook lessen? Ja, ik geef les bij Bloemhof. Een cursus waarbij ik mensen in 4 avonden leer om met olieverf te schilderen. Dat wil zeggen, ik denk en hoop dat ik mensen dus in 4 avonden kan bijbrengen hoe je met olieverf moet werken. Kan jij als een kunstenaar, een artiest zoals je bent, en met dat jurist ook er bent, mediator en al die dingen, kan jij een artiest ontdekken, iemand die je denkt, die kan zeker of die zou kunnen tekenen of zo? Kan je zo iemand als het ware screenen? Om te zien of die talent heeft? Ja, want misschien aan houding, aan wat men zegt, aan hoe men zich kleedt, al die dingen kan je een artiest in iemand zien, toch? Ja. Ik denk dat ik dat wel een beetje kan, maar luister eens, we zitten al wel heel serieus te praten en ik kan ook wel een beetje schilderen, ik kan ook wel beter schilderen dan een heleboel mensen, maar ik ben natuurlijk nog steeds geen topkunstenaar. Ik ben geen topschilder, hoe graag ik dat ook zou willen zijn. Ik heb alleen een combinatie van alles wat je zo bent geweest en bent en gaat worden, heb ik bij elkaar gezet. Ja, zo net. Maar daarom, dus ik heb ook niet de ambitie om te zeggen van ik kan echte hele goede kunstenaars herkennen. Ik ben zelf nog zo aan het vechten met kunstenaarschap en met de techniek en met het schilderen. Maar dat betekent niet dat ik er niet enorm van geniet. Ik vind het fantastisch, ik ben er 7 dagen per week mee bezig. En het is dat er maar 24 uur in een dag zitten, anders zou ik nog langer willen schilderen. Ik vind het heerlijk om dat te doen. Laat me zeggen, door dat heel veel te reizen, je bent ook vorig jaar, dus in oktober, november ben je ook in Parijs geweest. Laat zeggen, als je zo aan het reizen bent, wat ontdek je? Wat opent er voor je dan op dat moment? Ik zoek altijd 2 dingen. Ik zoek de nabijheid van een academie of een kunstcenter, waar ik kritiek kan krijgen van mensen die goed kunnen schilderen. Dat is het ene. En het tweede wat ik zoek is nabijheid van goede musea. Het is sowieso, denk ik, voor heel veel mensen leuk om naar een museum te gaan, om schilderijen te kijken, beelden te kijken. Maar als je zelf schildert, is het dubbel zo leuk. Je krijgt inspiratie of zo? Nou, niet alleen die inspiratie, maar ook je herkent hoe fantastisch mensen bepaalde problemen hebben opgelost. En hoe goed ze schilderen. Want dan denk je, kijk, als ik dat geschilderd had, dan had ik het anders gedaan. Maar dit is veel beter. Maar wat kijk je wanneer je op zo'n expositie of in zo'n museum zit? Kijk je naar wat achter dat verhaal zit of kijk je naar wat ze hebben geportretteerd? Niet ieder schilderij heeft een verhaal. Nee? Niet altijd? Ik denk het niet. Nee, ik ben van mening dat dat niet zo is. Ik denk dat heel veel portretten bijvoorbeeld niet veel meer verhaal hebben dan
dit is Esmeralda. Hier zit ik. Hier zit ze. En ze keek vrolijk. En het was 2016. Januari, op Bonaire. Zoiets. Dat is dan het verhaal. En er wordt wel van Rembrandt gezegd dat hij heel veel van het karakter kan schetsen in zijn schilderijen. Dat is ook wel zo. Dat probeer je ook wel. Je probeert ook wel iets te vangen van iemand. Je praat met iemand terwijl je aan het schilderen bent. Je merkt of iemand somber is, verdrietig is, vrolijk is. Alle andere stemmingen ook. Maar goed, dat kan ook nog wisselen. Maar je probeert natuurlijk toch iets daarvan wel vast te leggen. Vind je dat kunst een heel belangrijk iets is in iemands leven? Want eigenlijk zit er toch wel iets van een kunstenaar in bijna iedereen. Dat denk ik ook. Ik denk dat kunst ontzettend belangrijk is. Kunst is een heel belangrijk deel van cultuur. En Churchill heeft ooit eens een keer gezegd, tijdens de Tweede Wereldoorlog, toen ze in Engeland moesten bezuinigen op allerlei dingen, toen vroegen ze aan hem, gaat u ook op cultuur bezuinigen? Midden in de Tweede Wereldoorlog. Stel je voor. Toen Londen werd plat gebombardeerd ongeveer. Toen zei hij, nee, op cultuur ga ik niet bezuinigen. Want waar vechten we voor? Ja. Ja. Uitspraken over kunst zijn vaak heel erg interessant. Zijn erg filosofisch. Sommige zijn niet zo filosofisch, zoals bijvoorbeeld Picasso die zei, kunst is altijd erotisch. Hangt af van welk hoek je het ziet. Ja, Picasso heeft meer dingen gezegd. Die heeft ook wel eens gezegd, als je naar een schildersbenodigdheden gaat en je wil groene verf hebben, dan kunnen ze je er 100 verschillende kleuren verkopen. Maar net die ene kleur groen die je wil hebben, die hebben ze niet. Ja. Kunst, volgens Picasso, bewonder hem enorm, want hij was natuurlijk niet alleen maar die semi-abstracte kunstenaar met die rare dingen, maar hij was ook een briljant tekenaar, een briljant schilder. Hij heeft ooit gezegd, kunst, art is the lie that tells the truth. Ik moet zeggen, het klinkt prachtig en ik weet niet of ik het helemaal zelf wel begrijp. Het is heel diepgaand. Het is heel diepgaand, maar ik begrijp het soms wel, want waar je mee bezig bent, met name bij schilderen, is je probeert iets te creëren in een tweedimensionaal vlak, wat driedimensionaal is. Dus je probeert allerlei dingen te valselijk voor te stellen die er niet zijn. Je probeert diepte te creëren. En hoe doe je dat? Door trucjes uit te halen, door technieken uit te halen. Ja. En daarom denk ik ook dat, het klinkt heel raar, maar dat beeldhouden veel makkelijker is dan schilderen. Denk je dat? Ik denk dat beeldhouden veel makkelijker is dan schilderen. Ik denk, als ik even nadenk, ik denk dat je schilderen kan je eerder verbeteren dan als je het aan het beeldhouden bent. Want eenmaal als je te diep hebt gegraafd of uitgepuild, dus volgens mij, dan moet je iets anders verzinnen daar. Ja, ik weet niet meer welke beeldhouwer het was, maar die was het wel met mij eens. Die zei, beeldhouden is niet moeilijk. Als je een paard wil beeldhouden, dan neem je gewoon een stuk steen en daar haal je alles van af wat niet des paards is. En dan hou je vanzelf een paard over. Zo makkelijk is het natuurlijk ook weer niet. Arthur, het was heel gezellig met jou, dus even te praten over van alles en nog wat, maar heel veel over kunst. Want zoals je reeds hebt gezegd, kunst, het geeft leven, het brengt leven, het is leven. Ja, Esmeralda, ik ben het helemaal met je eens. Voor mij is kunst, met name schilderen, vreselijk belangrijk. Ik schilder als ik in Curaçao ben, waar ik woon. Ik schilder hier in Bonaire ook weer. Ik heb net een klein schetsje gemaakt, omdat ik niet zonder kan. En ik zou het leuk vinden om vaker op Bonaire te komen. En misschien kan ik hier ook een keer een cursus olieverf schilderen, basis van olieverf schilderen geven. Ik denk van en wel. mensen laten zien hoe simpel het is om met olie te werken.
En hoe prettig het schildert. Ik vond het leuk, Esmeralda, om met jou te praten. Heb je nog, laat zeggen, iets dat je kwijt wil? Want op Curaçao, op Aruba zien ze ons ook natuurlijk hier op Bonaire. Nee, er komt niet zo snel iets bij mij op. Anders dan dat ik hoop nog heel lang te kunnen blijven schilderen. En dat ik ook hoop dat ik jou nog vaak terug zal zien. Oké, hartelijk dank. En ik ben zeker dat onze, laat zeggen, televisiekijkers dat ook zijn. E televidente, esta que estaba en nuestra entrevista con el señor Arthur Oster, nos papia en extenso over de jazz, pero seguro over die arte, over die kunst, over die pintamento. Nos agradecemos por sua sintonia e nos lo topa em outro viagem.